Zo draai je het water. Ja. Goed werk. Ik zeg. Nou, we zijn hier op het ogenblik op de overblijfsel van de Texel 11. Dat is een blazer. En die blazer is een replica van de originele Texel 11. Nou, wij doen de tweede technische proefvaart. Het schip heeft namelijk 4 uur uit de vaart geweest. En het net zilt. En als een schip net vaart, dan wordt het ticket onderhouden. En nu is Erik bereid voor om het schip even op te knappen. Er is een deal gesloten met de Vereniging Vrienden van het Zuiderzeemuseum en er is hier een commissie oprichten. En die is hier bezieken om het schip weer up-to-date te krijgen. En de mensen die hier aan boord binnen, wat kan je daarover vertellen? Ja, dat zijn mensen die moesten nooit opsluiten worden. En nu heeft het dan even een zinvolle jongensbesteding. No? Nee, dat is wel een goeie ploegje mensen. Dat gewoon enthousiastelingen. Die vind ik dat het wel zinvol is in plaats van er buiten te zitten, een mooi tiertje om eens te varen. Heren, wat is de loos? Pomp doet het even niet. De wat? De pomp. Werkt alweer. Hij doet het alweer. Maar waar hebben we een pomp voor nodig dan? Om te pompen, hè? Maar lekt de boot dan? Nee, dat niet. Ja, kijk, het is een houten schip natuurlijk, dus het is nooit helemaal dicht. Dus je moet altijd een pomp erbij hebben. Waarschijnlijk al wat troep eronder. Is het lek dicht? Nou, het lek is nog niet dicht hoor. Hij lekt nog wel even door. Alleen de pomp die is een beetje te licht. Dus er moet straks een keer een nieuwe pomp en wat zwaardere pomp. Nou, we komen veilig thuis, begrijp ik. Ja, dat hoef je niet over te zeggen. Het loopt wel, het lijkt allemaal dramatisch, maar het valt ook allemaal wel mee ook. Zolang de lanen echt niet aan alle kanten beginnen te drijven, dan blijft de vader gewoon naar huis.